De 2 april zijn we weer los in Hurregriep. Ja, dus wat is het Lassie Toverak? Hè? Het is eigenlijk een Lowlands experience in one night. Dat is wat we eigenlijk proberen te doen. Dan denk ik nog indoor, dus dat is best lastig. Maar dat slag het elke keer wet. Voor hoeveelste keer is het nou? 5e keer? Het is een lustrum, Willem. Dus dit is toch echt de keer dat je een belofte in last en een keer langskomt. Hè? On your way to metalslag, komt één bierzon. Dat terzijde. Wel uit Hurregriep. Voor de meesten, dat leidt door een spoorlijn en dat leidt door een buslijn. Dus we zijn heel goed bereikbaar. Dus het is in Hurregriep en we zijn goed bereikbaar, openbaar vervoer. En als dan maar de trein heen is met de taxi weer weer om. Met een Lassie Tovertaxi. Wat wil je nou nog meer? Ja, dat is toch super. De Lassie Tovertaxi, dat is onze luchtbrug naar Leeuwarden station. Hè. Dus 10 kilometer moet Leeuwarden. Wat hebben we dit hier, Willem? Ik heb Wat nou, visje mij nou? Ja, daar is de poster hè, voor de cameraman. Daar is de poster. Ja, wij hebben het hier weer het Scene Acts. Er staan ik nog 2 net eens op. Die ben voortkomen uit de kleine prijs van Friesland. Dat uit de Kwatling en uit het Badhuis. Als hoofdtek dit hier Mirko en de Wijze Man. Die is hartstikke leuk. Jij kent ze. Ja, die komt uit Amsterdam bij echt een live band. Een super live band, super feest, van alles erop en eraan. Een heel leuk concept. Nederlandstalige noemers die ze helemaal naar hun eigen hand zetten. En dat totaal hun eigen sfeer vermijden. En echt een feestband. Ze hebben zichzelf ontzinnen. Ze zijn, maakt niet uit wat je ervoor vraagt. We hoeven eigenlijk niet eens. We willen gewoon een keer op Lassie Tover. Alleen voor de namen, wist wel. Daarom moeten ze komen. Nou, superleuk. Hele stoere drumster hadden ze trouwens. Ja, ze zijn een drumster, ja. Ja, dat wordt helemaal leuk, joh. Wordt helemaal leuk. Drunken Dolly uit Rotterdam. Wat is dat? Ja, Flogging Molly, Dropkick Murphys. Pittige werk. Ja, Frieske of folk, hè. Folk, een beetje punk, folkpunk. Hartstikke leuk, met banjo's en alles erbij. Dus Drunken Dolly hebben we dan Backjuice uit Amsterdam. En dat is dan weer een reggae dub. Het leuke van die band is, ze dubben live. Dus dat is echt helemaal te gek. Zij komen uit Amsterdam. En dan hebben we, ja, dan moet ik even naar de poster zien natuurlijk. Hè, want ik Hoe ben je 9? Ja, nee, Leger des Stijl, uit onze eigen regio. Het is Neder hip-hop, Nederhop, die is speciaal voor u een hele set in elkaar draaien. En live. Dus dat is te gek. Die komen uit de eigen regio. Gewoon Jos. Oud-Hurregrieper. Heel leuk. Ja, smartlappen, hè. Die hebben wij er gewoon bij. Heel breed programmering. Nooit uit Greuning. Power rock, stoner. Dan hebben we nog Sanctuary uit de D-Drive Fiverr, hartstikke leuk. En we hebben nog Sick on Vacation uit Makkum, de Beach Boys van Friesland. Maar dan wel met echte punkrock, echt in die sfeer, een Venice Beach sfeer. En dan hebben we het, sluiten we al met 2 hele leuke DJ-acts. Peper en Zoutstijl, die zetten speciaal voor u een soort 90s knipoog discodel. En DJ Oldschool, en die draait alleen maar vinyl. En die komt uit Haas, met zijn eigen boot, met lampjes en alles erop en eronder. Dat is helemaal te gek. Dus ja, waar haal ik de kaarten, vraag je daarna. Nou ja, dat is een brandende vraag bij mij. Ja, waar haal je kaarten? Nou, ga naar onze Facebook-site, daar kun je op onze website komen. Als je op onze website komt, druk je op tickets, 3 kliks, zit je op de kaartenbooth. Wil je liever live kaarten kopen, lekker ouderwets, dat het dan gewoon in de Primera in Hurregriep of bij King Kong Records op een voorstreek in Ljouwert. Daar kun je al je kaarten krijgen, die kaarten kosten een tientje in de voorverkoop. Ja, dat is het enige wat net klopt met Lowlands. Dit is gewoon nog betaalbaar en leuk. Wist je wel? Dus dat is wat we bij hele kaart nog correct zijn. Ja. Het is de 5e keer, dus we gaan een feestje. We hebben viewwork. Na de tijd, afsluitend. Wel op je eigen ludieke manier natuurlijk, dat snap je wel. En, hoe laat ongeveer, denk je, dat wordt? Ja, dat is aan het einde dan vaak, hè? Ja. Het is wel indoor viewwork. Het is wel indoor, dus het wordt een beetje spannend. Maar het is indoor. We hebben de Pimp Yourself Wall weer natuurlijk. Dus mensen kunnen zichzelf pimpen. Dat faciliteren we al jaar. Ja, en een muntje voor 1,80. Wil je nog meer? Ja, ik weet het niet. Ik ken net een betere reden en leuker iets bedenken als 2 april. Er is net heel soorten van in Friesland op dat moment. Om net gewoon eens een keer naar Hurregriep te gaan. En ik denk dan net, ja, het zal wel zo'n dorpsfeestje zijn. Nee, dat is het net. En ons verhoort het ook net trouwens. Dus we zeggen iedereen die moet komen. En het is beter gezellig. Check onze Facebookpagina. Check het gewoon even. Like dat ding ook. Stuur dan een berichtje rechtstreeks op de Facebookpagina. Stuur dan een berichtje. Codenaam Willem. Codenaam Willem. En op zondagnacht 12 uur sluiten wij. En dan gaan we maandag 3 keer 2 kaarten verloten onder die mensen die zowel geliked hebben als het berichtje erop gezet hebben. Met codenaam Willem, dat kan je niet weigeren, Willem. En ik praat Fries, Hollands en alles er ook in. En ook een beetje Luwaarders. Gewoon om het gerustste publiek te bereiken. Komt allen 2 april. Lassie Toverak. Wat een applaus, jongens. Ja, dit is een festival voor Keepje. Maar het is nog leuk, kijk. Lassie Toverak, 2 april, Jestrom wij. Hurregrip, voor mij is het alles zijn. Willem, ik heb niks meer toe te voegen. Bedankt, jongen, weer. Dank u wel. En de komst is... Ja, deal, joh. Hartstikke mooi. Goed zo.